38 Lightning die we later dit namiddag hier nog willen zien. Dus deze Red Bull organisatie is natuurlijk ook samengesteld uit luchtvaartenthousiasten die één doel voor ogen hebben. Dat is deze oldtimers aan het publiek te kunnen voorstellen. Dat moet natuurlijk gevoerd worden. Dat is een van de Leon Kreis disappears and the stage is taken by the Mill MI-24 Hind of the Czech Air Force from 221. You might have seen the Hind parked on the other side of the airfield, been running its engines for quite a while. It's a twin-engine helicopter, two Isotov TV317 turbines, 2200 shaft horsepower each. Helikopter, gelukkig voor jullie, dames en heren, hier, u kunt een ander toestel staan hier onder in de publiekszone. U kunt het natuurlijk van dichtbij bewonderen, deze aanvalshelikopter. Een echt kunstje, natuurlijk een toestel dat zwaar bewandeld kan worden. Ik kan zelf niet de detaileren, en natuurlijk die kleine vleugels links en rechts, die eigenlijk bedoeld zijn om daar externe bewapening op te hangen. Dus dat is inderdaad een gevechtshelikopter. Hind is a heavily armoured attack, assault and gunship helicopter which can also so-called. And it also has guns in some of the doorways, but most of the armament is carried on those little stub wings under the aircraft. Carry anti-tank missiles on the outboard rails, and the inboard pylons carry rocket pods or bombs. That gun under the nose is a Yakushev Borsov Yak-B Gatling gun. Big 17.3 meter rotor. Actually, it's not quite as big as the Merlin aircraft that we saw coming in earlier from the Royal Navy for the static display, but roughly the same size. Uitgerust met twee Isotov motoren van elk 1640 pk is wel nodig om welk toestel natuurlijk als Airshow zwaar beland is, volledig beland is, is het wel nodig. Komen van onze Tsjechische collega's van het 221 Brother Rehov. En in elk geval ook een kleine broer. Mensen hebben ook gevraagd, ondertussen hebben we gevonden, dus het diameter van deze schroef bedraagt 17,3 meter. Technician, and it can carry 8 troops down the back as well, or 4 stretchers. Natuurlijk kan het toestel ook voor andere doeleinden ingezet worden, dat is een gevechtshelikopter, dat natuurlijk zijn maar het kan natuurlijk ook goed verplaatsen in het terrein en het kan ook ingezet worden als tweede evacuatietoestel. En kunnen namelijk met 4 vrachtwagens antwoord geven over wat dit toestel. Company. So, certainly will never be
Ook al een toestel dat is 40 jaar in dienst is, maar natuurlijk, net zoals alle moderne vliegtuigen, de nodige veranderingen, nodige upgrade-programma's ondergaan. Vandaar de verschillende klassificaties. Het is hier dus een MI-24 Hind Echo. Dus uiteindelijk al een verbeterde versie van de originele die in 1960-61 in dienst werden genomen. Models like this one, they carry anti-tank missile systems for hitting moving armor targets, for weapons emplacements and even air targets. They've got electro-optical sighting pods, digital avionics suites, the whole lot, multi LCD cockpit displays, night vision goggles, all of those sort of things. Wel, we hebben wel gesproken, links-rechts hebben we dus die kleine vleugeltjes waarvan de hoofdtaak is natuurlijk het dragen van externe bewapening. Maar het zijn en blijven kleine vleugeltjes met gevolg. Tijdens de bewegingen van het toestel creëren deze wel degelijk draagkracht. Extra moeilijkheid natuurlijk bij het korte manoeuvreren links-rechts. Neem maar bijvoorbeeld een linkse bocht, dan is uiteindelijk is er minder draagkracht op de linkse vleugel, meer aan de rechtse vleugel. Het is dus inderdaad een extra moeilijkheid aan lage snelheid om met dit toestel te manoeuvreren. Maximum speed of about 335 kilometers per hour. Was at one time the world speed record holder, but the record was taken from it by the Lynx. Got the wheels down now, coming in for a, not quite in for, well it may be for a landing or it may be for a low overshoot. The undercarriage down. Wij volgen samen met u, omdat u weer een landing uitvoert. Ik denk waarschijnlijk een rolling landing, net zoals een vliegtuig. Dus niet een hover, maar gewoon een rollende landing van deze Hind helikopter. En terug te trekken. Natuurlijk en terug. Want dit is dus dezelfde landing op de andere hoek met net op is gemaakt in titanium. Die dus de impact van de kolen is aan de kant weerstaan. Zo zijn mensen met de wetenschap. Dus extra bescherming natuurlijk. And bear in mind that this is a helicopter that weighs 12,000 kilograms, so natuurlijk, dit was met opzet ook. De trouwe bezoekers van Sanicole zullen wel ook al gezegd hebben van kijk, we komen uit. De meeting is plotseling in september en niet meer in augustus. Wel, het is natuurlijk in samenwerking met de NATO Tigers, de Tiger Squadron, 31e Tiger Squadron en Kleine Vogel, die momenteel de NATO Tiger gebied organiseert. En natuurlijk meer de toestellen rond in de haak aanwezig zijn. Dat natuurlijk in samenwerking met Sanicole, dat we dit weekend hier houden en dit in september. Om dus hopelijk iets meer toestellen aanwezig te hebben. En daar horen natuurlijk dit namiddag gaan we ook een speciale Tiger voor masters krijgen. Dus het ziet er goed uit voor deze namiddag. Dankzij de nauwe samenwerking tussen Sanicole en de vliegbaan Kleine Vogel. well, I believe I can hear the voice of Captain Carlos Amador of 142 Squadron of the 14th Spanish Combat Wing at Albacete.